Na gisteren een dag vol gesprekken met de gouverneur van Aruba, de ministers en de staatsleden van Aruba, hebben we vandaag een aantal mooie werkbezoeken. Vanochtend ben ik mijn dag begonnen met hardlopen bij de Hotel St. Palm Beach en langs de Eagle Beach, een van de mooiste stranden van de wereld. Eerder vandaag heb ik een Arubaanse wijngaard en een kippenboerderij bezocht, wat een goed voorbeeld is van economische zelfredzaamheid, van voedselzekerheid en ook samenwerking binnen het Koninkrijk en wat er mogelijk is met creatief ondernemerschap. Vanmorgen heb ik een rondleiding gekregen door het ziekenhuis van Aruba. Ik ben onder de indruk van de diverse medische diensten die hier worden aangeboden. Van spoedeisende hulp en chirurgie tot kindergeneeskunde en verloskunde. Het is mooi om te zien hoe het ziekenhuis wordt gemoderniseerd en uitgebreid. Om zo de kwaliteit van de zorg op Aruba naar een nog hogere standaard te krijgen. En zojuist heeft de crisismanagement office van Aruba haar materiaal gepresenteerd. En goed om te zien dat het land Aruba investeert in weerbaarheid ten tijde van natuurrampen, grote ongevallen of een gezondheidscrisis. En als oud-crisiscoördinator zie ik natuurlijk graag dat Aruba zich voorbereidt op crisis en rampen. Dit is mijn laatste gesprek met u als pers, voordat ik naar het correctieinstituut Aruba, KIA, bezoek. En daarna mijn reis voortzet naar Curaçao. Ik kijk terug op een prachtig bezoek aan Aruba en een warme ontvangst hier. Ik heb mooie gesprekken gehad met bevlogen mensen die zich inzetten voor de ontwikkeling van Aruba. En er alles aan doen om Aruba aantrekkelijk te maken en te houden voor de eigen mensen en de toeristen. En ook wil ik iedereen bedanken en natuurlijk vooral alle moeders dat jullie mij op deze moederdag willen rondleiden en met mij in gesprek zijn gegaan. Feliz Dia di Mama. Gaat u wel.